zit ook in jou, die zit in mij. En dat betekent dat zowel in ons lijf zit ergens iets van die held, en ook in onze geest diep van binnen zit ook het zaad van een held, zit ook de potentie van een held. En het gaat er in ons christelijk leven eigenlijk vooral om, ja, hoe kun je die potentie die God in je heeft gelegd, hoe kun je die ook aandoen? Hoe kun je daarmee in connectie komen? Hoe kun je elkaar daarin bemoedigen? Ik heb iets gezegd over je lichaam, ik heb iets gezegd over je geest, en we bestaan volgens de Bijbel uit drie onderdelen, dus lichaam, geest en dan nog ziel. En onze ziel die zit daar eigenlijk een beetje tussen.